orkest dat bolstedt van muziek. En iedereen een instrument of gek wat op obliek. Maar ik heb gehad, dat is apart, het zit aan een stek. Kom loester, ik en doet maar met hem maakt ons knettergek. Aan de gang met een andere Jan. Hij geeft alleen al door, wij komen achterna. Aan de gang met een andere Jan. De een van Hildes aan de gang. Zo gaan we rammelen neer door de straten. Zonder de andere Jan wil ik niks wat verlaten. Aan de gang met een andere Jan. Dat een van Hildes aan de gang. Gezellig! Het smurriget begint er al, ik trek vanop naar haar. Dat ding van mij, dat maakt gebaar, het niet wel een fanfare. Hij heeft geen ogen en geen naast, ook